Fremd bin ich eingezogen, fremd zieh ich wieder aus. Der Mai war mir gewogen mit manchem Blumenstrauß. Das Mädchen sprach von Liebe, die Mutter gar von Ehe. Nun ist die Welt so trüb, der Weg gehüllt in Schnee. Ich kwam als Fremde, ich vertrek als Fremde, mij was goed voor me, met menige bloemenkrans. Het meisje sprak over liefde, de moeder zelfs over trouwen. Nu is de wereld zo somber, de weg is gehuld in sneeuw. Ik kan zo mijn reizen niet wählen met de tijd. Moest zelfs den weg meer wijzen in deze donkerheid. Es zieht een mondenschatten als mijn gefährte mit. En op den weißen matten zoek ik des wildes tritt. De tijd van mijn reis kan ik niet kiezen, moet zelf mijn weg vinden in deze duisternis. Er trekt een manenstraal mee als mijn reisgezel, en op de witte weide zoek ik sporen van herten. Was soll ich länger weilen, dass man mich trieb hinaus? Lass ihre Hunde heulen vor ihres Herrenhaus. Die Liebe liebt das Wandern, Gott hat sie so gemacht, von einem zu dem anderen. Fijn liepje, goede nacht. Waarom zou ik nog langer wachten tot men mij eruit gooit? Laat loslopen de honden huilen voor een meestershuis. De liefde houdt van zwerven, God heeft haar zo gemaakt. Van de ene naar de andere, mijn liefje, goede nacht. Wil dich in traum niet stören? Wer schaadt om deine Ruhe? Sollst mijn tritt niet hören? Zacht, zacht, die Türe toe. Schreib ihn vorübergehen ans Tor der gute Nacht, damit du mögest sehen, an dich hab ich gedacht. Ich zal je droom niet verstoren, het zou zonde zijn van je rust. Mijn voetstappen mag je niet horen, zachtjes, zachtjes de deur toe. Ik schrijf voor jou op de poort in het voorbijgaan, goede nacht, opdat je kunt zien dat ik aan jou heb gedacht. Goedenacht, dat is toch dikwijls het woord waarmee we het verhaal besluiten. Het is wat we tegen kinderen zeggen als het verhaaltje voor het slapen gaan is afgelopen. Het heeft iets teders. En dit is een teder lied. Een lied dat ik, of het nou gaat om een repetitie of een uitvoering, altijd ervaar als het eind van iets. En tegelijkertijd als een voorspel van de eigenlijke cyclus. De aanwijzingen voor de dynamiek zijn heel terughoudend. En de toon blijft van begin tot eind gedempt. Terwijl de zwerver wegsluipt van het huis waarin hij heeft lief gehad en op een of andere manier alles is kwijtgeraakt. Het lied bevat niet meer dan vage toespelingen op de vervreemding en de emotionele uitersten die nog zullen volgen. Maar die toespelingen zijn er wel degelijk en zullen in latere liederen worden opgepikt en weerspiegeld. Toen ik de eerste stappen zette op mijn tocht met winterreizen, was ik altijd beducht voor dit lied. Of beter gezegd, het was altijd een enorme opluchting als het achter de rug was. Altijd weer was ik bang dat ik, door mijn onervarenheid, door onvoldoende betrokkenheid en gebrek aan vertrouwen in de conceptie van de componist, mezelf zou gaan vervelen. En daarmee ook het publiek, wat stukken erger is. Goedenacht is langer dan alle andere liederen van Winterreizen. Vooral als je in aanmerking neemt dat het tempo eerder matig is dan langzaam. De muziek is in wezen repetitief en idealiter misschien wel een tikje gezichtsloos. Wanneer we in het derde couplet horen over nukkige blaffende honden, dringt de neiging zich op om iets aan de dynamiek te veranderen, om luider te zingen, met meer accenten als imitatie van het geblaf. Die verleiding moet weerstaan worden, hoewel de weerstand ongetwijfeld voelbaar moet zijn. Die rustige, repetitieve textuur, die heel nauwkeurig is aangegeven door Schubert, is essentieel. Essentieel voor het typisch Schubertiaanse effect in de laatste strofe, wanneer de toonsoort op wonderbaarlijke wijze overgaat van mineur naar majeur, of naar majeur. Zoals zo dikwijls bij Schubert lijkt majeur droeviger dan mineur. In tegenstelling tot het gangbare idee over toonsoorten, dat in het bewustzijn is verankerd door Cole Porter's Every Time We Say Goodbye, and How Strange to Change from Major to Minor. De droefnis heeft hier voor een deel te maken met de broosheid van de tekst. Dat lichtende beeld van het slapende, dromende meisje zelf is zelf een droom.
Dromen van geluk, op muziek in een majeur toonsoort en daarom des te hartverscheurender, zijn een terugkerend element binnen deze liedcyclus.